ziekenhuis. Met Mark. Met Marleen. Marleen? Sorry, maar ik kan je even niet plaatsen. Ik denk dat je me vergeten bent. Nee, ik zou het echt niet weten. Je stem komt me ook niet bekend voor. Je kent me wel, alleen ben je het vergeten. Hallo? Hallo, ben je er nog? Ja, ik ben er nog. Je hoeft niet meteen antwoord te geven, maar ik zou je een keer willen ontmoeten. Ja, waar ken je me van dan? Wie ben je? Dat is niet makkelijk uit te leggen. Ik weet dat je getrouwd bent en dat jullie geen kinderen hebben. En je vrouw heet Loes en jij hebt een baan bij de gemeente. Ja, dat klopt, maar wie ben jij dan eigenlijk? Ik ben je vrouw. Nee, zeg niets meer. Maar bel me. Mijn nummer is 40. Hallo. 40. Hallo, hallo. 40. Ze is mijn vrouw. Wat is met jou aan de hand? Je kijkt zo vreemd. Ik hoorde je in de badkamer praten. Had je ruzie met iemand? Ja, ik kreeg net zo'n vreemd telefoontje. Nou, vertel verder. Wat voor vreemd telefoontje? Ja, iemand zei dat ze me kende, maar ik kende haar helemaal niet. Ze zei dat ze mijn vrouw was. Waar gaat het over? Noemde ze haar naam? Nee, ze noemde geen naam. Dat is echt raar. Was het niet een misplaatste grap van Ronald of iemand anders van je werk? Of iemand die jou met een ander verhoort? Nee, volgens mij was het niemand van mijn werk. Nee. Het zal een vergissing zijn geweest. Het zal niks zijn. Dat is toch niet een van je minnaressen, hè? Nou, dat is toch wel heel erg moeilijk achter te komen. Hm. Ik heb ook zoveel minnares. Je kunt toch echt niet aan mij tippen, schatje? Koffie dan maar? Ja, sorry. Hey. Schat, sorry. Ja, hallo, met Mark. Met Mark de Waard. De Mark die gisteravond gebeld heeft. Ja, dat is goed. U bent toch Marleen? Of is er misschien iemand anders in het huis die mij gebeld heeft? Ja, dat is fijn. Ze heeft me gisteren een nummer gegeven. 40 40 40. Ah, oké.
Ja, neemt u mij niet kwalijk. Tot ziens. Oh, sorry, ja, weer met Mark. Ik heb echt een nummer goed ingetoetst. Begrijp je niet zo. Ik laat u verder met rust. Oké, doei. Ach, heeft je het verkeerde nummer gegeven? Ja, ik zou u wel terugbellen, maar ik krijg hier iemand anders aan de lijn. En ze zegt ook nog dat het nummer wat ik intoets niet van haar is. Het gaat al wel wat vaker verkeerd met die verbinding. Heb je het nummer opgezocht? Klopt dat? Ja, dat gaat niet, want ik heb alleen maar de voornaam. Ah, haar voornaam. Juan. Er is weer een vrouw in het spel. Ja. Je weet niet eens de achternaam? Niet dat dat nou zo noodzakelijk is om een wip te maken. Is ze lekker? Dat is echt het enige wat bij jou om draait, hè? Nou, kom op. Hey, maar om op jouw vraag in te gaan. Ik heb haar nog nooit ontmoet. En ik ken haar niet. Nee, ik kreeg haar gisteravond aan de lijn en ze vroeg me vrijdag om haar terug te bellen. En voordat ik haar kon vragen of ze lekker was, ging ze op. Apart. Nee, ze zei alleen dat ze Marleen heette en of ik haar terug wilde bellen. Ga maar dat nummer eens. Oh, sorry, verkeerd verbonden. Ja, mevrouw van der Zanden. Ja. Nou, wacht maar even. Wat doe je dan? Nou, een kennis van mij die werkt bij KPN. Als er iemand is die het uit kan zoeken, is hij het wel. Ja, oké. Maar die vrouw, Ja. denk je dat ze in de problemen zit? Ik bedoel, waarom belt ze jou? Nou ja, als sla je me dood. Ik weet het echt niet. Nee, goed, ik laat je wel even wat weten als ik Ja, iets terug heb. oké. Hey, dat nummer 4040 bestaat niet. Voor de oorlog was het 4040 van ene M. Leclerc in Zeeland. Ergens. En het opnummeren, met het opnummeren is daar 41 voor gekomen. Wat was die naam van die vrouw waar je naar op zoek bent? Ja, Marleen. Marleen Leclerc! M. Leclerc, dat is ze! Lieverd, wat is er nou met jou aan de hand? Je bent al dagen zo afwezig. Als ik iets verkeerds gedaan heb, zeg het me dan. Ja, ik weet het niet. Ik bedoel, ik weet niet wat er met me aan de hand is. Probeer er eens over te praten, misschien helpt het. Hey, maak je nou geen zorgen.
Neem maar wat verlof op en dan kan ik een aantal dingen op een rijtje zetten. Het heeft er niets met mij te maken, hoop ik. Nee, absoluut niet. Het lijkt soms alleen alsof ik doordraai en dan zie ik dingen die er niet zijn. Hoe bedoel je? Ja, het is begonnen met het rare telefoontje. Ja? Ik ben niet helemaal eerlijk geweest. Die vrouw heeft haar naam en telefoonnummer achtergelaten. Vroeg me maar te bellen voor een afspraak. En heb je haar ontmoet? Nee. Ja, ik weet het trouwens niet. Wees nou eens duidelijk, heb je haar nu wel of niet ontmoet? Ja, ik heb haar gebeld, maar dat nummer bestaat niet. Maar volgens mij heb ik haar wel op straat gezien. Hoe weet je dat? Je hebt haar toch nog nooit gezien? Ja, ik weet ook niet zeker. Ik zag haar in de verte en ze keek naar me. Weet je zeker dat ze naar jou keek, niet naar een ander? Ben je naar haar toe gegaan? Nee, ze was in één keer verdwenen. En niet weggelopen of zo, maar ze verdween in het niets. En vannacht, je lag op mijn arm en ik probeerde je te verdraaien. Toen je je omdraaide, toen keek je in het gezicht van een andere vrouw. Mark, ben je altijd eerlijk tegen me geweest? Ja, echt. Echt. Behalve dan van die namen en telefoonnummer. Ik denk dat je inderdaad maar wat rust moet nemen. Ga weer eens fietsen. Even lekker je gedachten verzetten. Ja. Ja, is misschien wel goed. Oh fuck, ah! Blijf nou rustig liggen, lieverd. Dan kan ik je helpen. Wie ben je dan toch? Hier, drink dit maar op. Het helpt tegen de pijn. Dokter, ik moet naar het ziekenhuis. Zometeen. Laat eerst het drankje maar werken. Niet in slaap vallen, lieverd. Ik wil nog met je praten. Is de pijn al minder? Ik voel helemaal geen pijn meer. Luister. Ik wil je niet meer kwijt. Ik wil dat je bij me blijft. Ik wil weer gelukkig zijn. Maar ik ken je helemaal niet. Dit kan niet. Je kan niet echt zijn. Dit is echt. Geloof me, dit is echt. Hey, gaat het met je? Hey, gaat het? Weet je nog wat er gebeurd is? Voorzichtig, voorzichtig. Ja, volgens mij heb ik mijn arm gebroken. Die vrouw, waar is die vrouw? Welke vrouw? We hebben hier geen vrouw gezien.
Misschien is zij hulp gaan halen. Nee. Heeft zij jou geholpen met je arm? Ja, ze heeft me verzorgd. Je hebt geen idee waar ze heen is. Denk je dat je kan staan? Of wel, je wel. Doe wel voorzichtig. Voorzichtig, rustig. Lukt het? Wachten. Voorzichtig. Ja. Hoe voel je je? Wil je lopen? Nou, gaat wel. Zullen wij je even naar de huisartsenpost brengen? Ja, als dat kan dan. Ik zal je fiets meenemen. Ja. Oké, kom maar. Heeft u er veel pijn aan? Nee. Op dit moment voel ik helemaal geen pijn. Kunt u uw vingers bewegen? Probeert u het eens. Heel merkwaardig. Hoe bedoelt u? Nou, die houten spalk. Heeft u verder nog ergens last van? Ik voel me alleen heel erg zweverig. Die breuk is heel professioneel gezet en dat kan eigenlijk niet zonder verdoving en spierverslappers. Nou goed. We zullen wat bloed afnemen en uw urine laten onderzoeken op opiaten. En we zullen er echt gips omheen doen, want ik kan u natuurlijk niet met die houten spalk naar huis sturen. Ik ben me echt rot geschrokken van je telefoontje. Voor hetzelfde geld had je je nek gebroken. Gaat het met je? Ja, gaat wel. Alleen nog een beetje last van de verdoving. Kom, we gaan. Met Loes de Waard. Moment, ik zal hem even voor u roepen. Mark! Mark! Er is telefoon voor je. Wie is het? De arts in het ziekenhuis. Met Werner. Sorry, met Mark. Oh, oké. En nu? Ja. Ja, verward. Ik doe niets anders dan slapen. Oké, dat is goed. Ja. Ja, bedankt voor het belletje. Tot ziens. Ik zei met Werner tegen die arts. Ja, dat hoorde ik. Vaag. Ken je iemand die zo heet? Nee, helemaal niet. Oh, wat is hier de uitslag? Ja, ze hebben iets gevonden. Morfine, nog iets. Veel, geloof ik. Had dat in dat drankje gezeten? Geen wonder dat je zo verward bent. Ja. En nu? Maar ja, afwachten. En als er iets is, de dokter bellen. Ik ga nog even liggen. Oké. Werner. Kom lieverd, genoeg geluid. Wie ben je? Lieverd, wat is er nou? Wie ben je toch? Wat is er? Mark, word wakker. Mark. Mark, gaat het?
Oh, mijn werk. Gewoon thuis, Mark. Je bent uit bed gevallen, ik hoorde een bont. Waar is ze? Waar is ze? Wie bedoel je? Er is hier verder niemand. Die vrouw. Marleen. Luik, doe nou kalm. Er is hier verder niemand, dus die dingen die er niet zijn. Nee, ik doe verdomme niet kalm. Ik ben toch niet gek? Het was die vrouw die me belde. Dezelfde vrouw die ik op straat zag. Ze noemde me Werner. Zal ik een dokter voor je bellen? Rot op! Heeft u gegevens over deze persoon? Ja, het is een vrouw. Ik heb toch iets meer informatie nodig. Ze heet Marleen Leclerc. Geboorteplaats, datum? Nee, dat heb ik niet. Ze heeft ergens in de buurt gewoond. Waar? Nou, ik zal eens even in de kaartenbak gaan kijken. Misschien dat ik haar daar kan vinden. Binnenkort zijn die kaartenbakken verleden tijd. We zijn namelijk de oude gegevens aan het invoeren in de computer. Zodat het opzoeken van gegevens een stuk makkelijker wordt, hoop ik. Leclerc. Maria Lievere Marleen. Overleden 1944. Kijk het maar even. Hallo, gaat het wel goed met u? Ja, wat gaat er? Weet je dat wel zeker? Zal ik anders wat te drinken halen voor je? U woont hier. Ja? Bent u dan mevrouw van der Zanden? Ken je me dan? Ja, ik heb wel aan de telefoon gehad. Mag ik dan weten hoe je heet? Mark de Waard. Oh, dan ben jij die man die mij een paar dagen geleden een paar keer per abuis gebeld heeft. Ja, dat klopt. En nu ben je per toeval hier op dit adres. Nee, dat is geen toeval. Ik kom voor wat meer informatie over de vorige bewoner. Mevrouw Leclerc. Ben je familie? Nou, weet je wat? Kom dan toch maar even met me mee naar binnen. Dan zal ik je wat te drinken geven en misschien kan ik dan een paar vragen van je beantwoorden. Die mevrouw Leclerc waar je het over had, die heeft inderdaad hier gewoond. Ze had hier een huisartsenpraktijk. Maar ik heb haar niet persoonlijk gekend. Toen ik dit huis kocht, toen was ze al overleden. En ik heb het gekocht van degene die de nalatenschap gekregen heeft. En was hij direct de familie van haar? Nou, dat weet ik niet precies. Maar hij heette in ieder geval niet Leclerc. Het was ene de Graaf. De Graaf. Weet u zijn voornaam nog? Nee, dat herinner ik me niet. Maar ik heb natuurlijk het koopcontract en daar staat het wel in. Dat zal ik je eens laten zien. Hier, kijk zelf maar even. Heb je wat aan die informatie? Ja. Jazeker. Ja. Bedankt. Voor ik jou hier binnenliet, heb ik gevraagd of je familie was. Ik zal je eens wat laten zien. Hier, bekijk dat maar eens. Die foto. Dat ben ik. Nou, het is heel goed mogelijk dat je lijkt op die man van die foto.
zonder dat je dat zelf weet. En die Marleen is niet de Marleen uit het verleden. En de nalatenschap, die is gegaan naar... Nee. Oh, sorry. Ja, sorry, ik ben nog wel moe van mijn speurtocht. En hij heeft me echt uitstekend geholpen. Ik denk dat ik graag bedankt. Ik dring niet meer tot hem door. Als ik te lang aanhoud, dan kijkt hij me op een bepaalde manier aan. En dan lopen de rillingen over mijn rug. Hij is al dagen niet meer naar bed geweest. En was en scheert zich niet meer. Hij heeft zelfs het gipsverband eraf gehaald. En het enige wat hij nu nog doet is naar de televisie staren en wijn drinken. Goed, ik kom vanavond nog naar je toe. Mark? Weinig. Ik eet te weinig. Ik ga een tijdje naar mijn moeder. Als je me nodig hebt, bel me. Loes, kom terug, Loes. Wacht. Hey, blijf van me af, man! Sorry. Oh, lieverd. We zijn weer samen. Je mag nooit meer weg. Kom. Lief, rust maar uit. Je hoeft niet meer te vechten.